Vergevingsoefening. Ik neem je graag mee in deze vergevingsoefening. Voor compassie, zelfliefde, overgave, loslaten, ruimte maken. Voor alle positieve emoties, positieve ervaringen en belevingen. Dat je rust krijgt en kalmte in je systeem over dat wat er gebeurd is. Ik start zo meteen met het opnoemen van een zin. Ik doe hem één keer eerst in zijn geheel. En daarna doe ik hem langzaam, zodat jij je gedachten met me mee kan doen. Ik herhaal één zin 3 keer. En zo komen er 3 stukjes die je langzaam voor jezelf mee kan doen. Neem een fijne zithouding aan of ga lekker liggen. Neem even de tijd voor jezelf, telefoon uit. Er is niemand om je heen, misschien pen en papier naast je, zakdoekjes. Geef jezelf even ruimte. Voor je mooie hart. Voor overgave, kwetsbaarheid. Loslaten. Voelen. Laten we voelen. En release. Laat de energie los die je hebt vastgehouden. Adem rustig in en uit terwijl ik de eerste zin inspreek. De vergevingsoefening die je voor jezelf kan herhalen, vaker en vaker. Laten we beginnen met de eerste. Als er iets of iemand mij bewust of onbewust pijn heeft gedaan of gekwetst, dan vergeef ik hen en ik laat het los. Herhaal dit binnen in jezelf. Ik start. Als er iets of iemand mij bewust of onbewust pijn heeft gedaan of gekwetst, dan vergeef ik hen en ik laat het los. Adem rustig door, langzaam en diep in je buik. Kom tot rust, je lichaam ontspant. Als er iets of iemand mij bewust of onbewust pijn heeft gedaan of gekwetst, dan vergeef ik hen en ik laat het los. Ik laat het los vanuit mijn hart. Als er iets of iemand mij bewust of onbewust pijn heeft gedaan of gekwetst, dan vergeef ik hen. Ik vergeef hen. Ik vergeef hen compleet. En met elke inademing en elke uitademing laat ik het meer los. Ik laat het los. Ik laat het nog meer los. Ik heb het helemaal losgelaten. Je lichaam ontspant dieper en dieper. Je wordt rustiger en rustiger. Terwijl je de energie loslaat. We gaan naar stap 2.
Als ik iets of iemand, bewust of onbewust, pijn heb gedaan of gekwetst, dan vergeef ik mezelf en ik laat het los. Adem rustig in en uit. Laten we beginnen met deze tweede ronde. Als ik iets of iemand, bewust of onbewust, pijn heb gedaan of gekwetst, dan vergeef ik mezelf en ik laat het los. Als ik iets of iemand, bewust of onbewust, pijn heb gedaan of gekwetst, dan vergeef ik mezelf. En met mijn hele hart laat ik het los. Ik laat het los. Adem rustig in. Adem rustig uit en laat het los. Laat het met elke ademing los. Als ik iets of iemand, bewust of onbewust, pijn heb gedaan of gekwetst, dan vergeef ik mezelf. En ik laat het volledig los. Ik laat het volledig los. Ik laat het met heel mijn hart los. Ik laat het los. Ik vergeef mezelf en heb het helemaal losgelaten. Ga naar de laatste. Als ik mezelf, bewust of onbewust, pijn heb gedaan of gekwetst, dan vergeef ik mezelf en ik laat het los. Doe met me mee. Als ik mezelf, bewust of onbewust, pijn heb gedaan of gekwetst, dan vergeef ik mezelf en ik laat het los. Als ik mezelf, bewust of onbewust, pijn heb gedaan of gekwetst, dan vergeef ik mezelf en ik laat het volledig los. Met heel mijn hart laat ik het los. Ik vergeef mezelf en ik laat het los. Als ik mezelf, bewust of onbewust, pijn heb gedaan of gekwetst, dan vergeef ik mezelf en ik laat het volledig los. Ik laat alles los. In de naam van de liefde laat ik alles los. Ik heb alles losgelaten. En het enige wat overblijft is rust, vrede, harmonie, liefde en respect. Respect voor mezelf. Respect voor een ander. Ik heb alles losgelaten. Ik adem uit. Ik heb hen vergeven. Ik heb mezelf vergeven.
Bedank iedereen in je leven die je moest vergeven. Dat zijn belangrijke lessen in liefde, zelfliefde, onvoorwaardelijke liefde, goddelijke liefde. Ik vergeef het en ik laat het los. Ik laat het helemaal los. Ik heb het helemaal losgelaten. Geef jezelf de tijd om te voelen, stil te staan bij deze oefening. En herhaal hem zo vaak je wil. Fijn dat je dit hebt gedaan en jezelf hebt gegeven. Het is een groot cadeau om te vergeven. Heb compassie voor jezelf. Wees lief voor jezelf en anderen. Goed gedaan.